Kom naar mij toe, vini cerca a mí. Ik hou van jou, estimabo. Voor altijd, pa sempre. Jij hebt gelijk, botin razón. Wij gaan samen, nos bij toe. Jullie moeten luisteren, vos om te tenden. Iedereen is blij, tú rende está contento. Ja, ik begrijp het, si mi te comprende. Nee, ik wil dat niet, no, mi no que sé. Misschien, Quizás. sorry dat ik te laat ben. Sorry, kumita laat, wat is dit? Ik was akita, wat is dit gelakido, sonido wakina. Waar ben je? Unda bota, ik kom eraan, mita binnen warak.